Zo begint een keer of 10 per jaar ergens in Limburg een LSA-wedstrijd. Een atletiekmeeting van de Limburgse schooljeugd. De arena is al speelklaar gemaakt, de deelnemers kunnen komen. Deze beelden zijn gemaakt tijdens de finale van het 4e toernooi dat medio juni 1973 in het sportpark De Karmel in Beek werd gehouden. De aanblik van de te winnen prijzen maakt de jongens en meisjes nog enthousiaster als ze al zijn. De warming-up ligt daar niet om en de instructies van de ploegleider worden erg serieus genomen. De strijd om de bekers en medailles kan beginnen. Als het eerste startschot heeft geklonken, ontwikkelt zich een spannend gevecht tussen de scholen. Want daar gaat het om. De individuele prestaties worden met punten gehonoreerd en de school waarvan de leerlingen de meeste punten hebben verzameld, wint de eerste prijs. Dit systeem bevordert de teamgeest onder de schoolploegen en vandaar ook dat er bij elk wedstrijdonderdeel een orkaan van aanmoedigingen langs de kant losbreekt. Het LSA-toernooi is, sinds daartoe in 1969 door het dagblad De Limburger het initiatief werd genomen, een enorm succes. Dat komt omdat het eenvoudig van opzet is. In de organisatie werd slechts uitgegaan van de 3 elementaire onderdelen van de sport: lopen, springen en werpen. In de verschillende nummers die aan de hand van deze basis zijn gecreëerd, komt slechts sporadisch een wijziging. Hierdoor komt men nooit voor een verrassing te staan en kan men zich terdege voorbereiden. Er wordt niets aan het toeval overgelaten. Dat heeft de hoogspringer wel duidelijk gedemonstreerd. Misschien niet het spectaculairste, maar wel het mooiste en meest dramatische nummer is de lange afstandloop. De jongens en meisjes spreken op de 600 en 800 meter hun laatste reserves aan en arriveren uitgeput aan de finishlijn. De beelden spreken duidelijke taal. Het balwerpen met de kastibal is een ander spectaculair onderdeel. Er zijn jongens geweest die de bal meer dan 60 meter verslingerden. Ga er maar eens even aan staan. Voor de jongens en meisjes van het voortgezet onderwijs gebeurt dit balwerpen met de softbal.
Het boeiendste onderdeel van elke LSA-wedstrijd is altijd de estafette. Bij de scholen van het basisonderwijs komen 10 leerlingen aan de start. Bij de scholen van het voortgezet onderwijs 5. Een goede voorbereiding op dit nummer is van groot belang, want het wil nog wel eens voorkomen dat het misgaat bij een wissel, zelfs op een finale dag. Een troost is echter dat het zelfs op de Olympische Spelen, waar superatleten aan de start verschijnen, een wissel mislukt. Het verhoogt de spanning, dat wel. Dit zijn de notabelen en initiatiefnemers van het Limburgs schoolatletiek toernooi. Ze kijken tevreden. Dat kan ook haast niet anders, want het loopt allemaal op rolletjes. In de loop der tijd is het toernooi een soepel draaiende organisatie geworden. Er is een vaste staf van professionele medewerkers die vanaf het prille begin functioneert. Iedereen heeft er plezier in. Vandaar dat het LSA-toernooi van de Limburger, dat sinds 1972 in het Dagblad voor Noord-Limburg een tweede sponsor heeft, jaarlijks op steeds meer deelnemers kan bogen en dus een mooie toekomst tegemoet gaat. Elk millimetertje is belangrijk, elke inschrijving ook. Met tientallen tegelijk komen ze na de zomervakantie binnen. Telkens als de scholen aan een nieuw schooljaar zijn begonnen, start een nieuw toernooi. De organisatie heeft dan inmiddels de scholen ingedeeld in de voorronden, die in verschillende grote plaatsen, verspreid over de gehele provincie Limburg, gehouden worden. Door de spreiding wordt voorkomen dat men met de leerlingen verre reizen moet maken. De scholen die de meeste punten verzamelen in de voorronden gaan over naar de halve finales in de lente. De halve finales vinden ook zo centraal mogelijk plaats. De beste scholen in de halve eindstrijd plaatsen zich voor de grote finale die altijd eind mei of begin juni in het mooie sportpark De Karmel in Beek wordt gehouden.
Het muziekkorps betreedt de Sintelbaan. Het is er op elke finale dag om het spektakel muzikaal luister bij te zetten. Uit de nu volgende beelden zal duidelijk worden waarom de LSA-wedstrijden altijd kleine Olympische Spelen worden genoemd. Het défilé, u zult het met ons eens zijn, is op zijn manier net zo indrukwekkend als dat van de grote Olympische Spelen. Het beoogt immers hetzelfde doel, verbroedering en vriendschap. In afwachting van het bekendmaken van de prijzen is het een gezellige drukte op het middenterrein. Er worden grapjes gemaakt, maar ondertussen is de spanning te snijden. Wie heeft er gewonnen? En wie is tweede? Terwijl het secretariaat in de gele bus van de Limburger koortsachtig de resultaten bij elkaar optelt, wordt er gewikt en gewogen. Dan wordt het plotseling ijzig stil in het sportpark. De speaker neemt het woord. Hij spreekt een paar minuten en leest de eerste uitslagen voor. En als de eerste prijswinnaar bekendgemaakt wordt, barst er een orkaan van vreugdekreten los. Hier reikt meester F. Pompen, directeur van de Limburger, de eerste prijzen uit. De vele overige prijzen, want de wedstrijden zijn verdeeld in verschillende leeftijdsgroepen, worden overhandigd door andere prominenten, waarbij belangrijke mensen uit de atletieksport en het onderwijs. Zij allen zijn enthousiast over het verloop van het LSA-toernooi en vooral over de educatieve waarde ervan. Het LSA-toernooi is een prachtig middel om op een plezierige manier veel aan sport te doen. En dat het goed is, bewijzen de beelden van uitbundige scholieren na hun overwinningen. Voor de atletiekclubs is het LSA-toernooi een haast onuitputtelijke bron van ontluikende talenten.
De strijd is gestreden, de prijzen zijn verdeeld. En zoals het echte Olympische atleten betaamt, worden de gewonnen bokalen in triomf door het strijdperk gevoerd. De winnaars zijn dolgelukkig.